Is het nou ook altijd weer spannend dat je met zo'n scootje begint te slepen? Ja, dat is echt spannend. Hè? Want als je ziet wat voor kranen hierbij staan en in de hal wat voor kranen dit schip op zijn plaats moeten zetten. Je moet er net ontdenken dat er wat meer hier. Nee, zeker niet. Vandaar dat we ook de verzekering ingelicht hebben dat we hier staan. Ja. En wat zijn die? Nou ja, dat zit gewoon dat is gedekt op een polis, maar dat moet even gemeld worden. Maar dat lijkt het mij een mooi telefoongesprek. Dan bel je en dan begin je over een scootje. Nou ja, de scootjes die zijn allemaal collectief verzekerd. En daar valt dit ook onder. Dus het is gewoon even een telefoontje dat we naar het WTC toe gaan en dan is het transport ook gedekt. Nou het scootje staan bij Boot Holland. Wat voor reacties krijg je dan als die daar staat? Nou, dat is echt super hoor. Als je ziet hoeveel mensen wij aan boord gehad hebben. Want ja, ze zien een scootje wel in het water liggen, maar als hij dan op beurs ligt, dan krijg je prachtige reacties van hoe lang is hij? 32 meter, 34 meter. Dan lijkt het heel groot. Maar dat is super. En dan ja, even binnenkijken. Je komt mensen tegen die nou op scootje geboren zijn. En die dan ook nog even naar binnen gaan. En nou, die komen dan ook weer met hele leuke verhalen bij je. Van hoe ze geleefd hebben vroeger. This is my last resort. Je moet geen raptor heen. Ja, geht mooi zo. Die BM die ben al mooi vol. Dat lijkt het wel een kerel bedoeling. Ja, ja. En toch is het goed voor ze. Ja, nou ja, wij naar de KVG en dan groeit het ook weer, hè? Dat is bij die BMX'en. Dus dan ben je als een soort van kapper. Nou al, ja. Wij verzwaaien dat de taken om kan binnen. En het paard skinnen en dan gaan we verder. Dus dan volgen we dat het gelijk hartelijk, op het moment dat zij hier binnen, dat die ook weer vrij kan worden. En dan dat de meesten kunnen weer de diekenbroek kennen. Markeren bij hem. En dan moest dan nog gewoon alles de graft in blazen? Nou, het heeft maar liet spul, dus ja, dat verdwijnt wel. Als het vliesje ijzer al is, dan zak ik dat wel voor. En als een boppie nou heel vervelend is, laat hem dan zitten? Maar ik kan hem even in de gracht kiepen, hè? Kinderen even zwemmen. Nee, we hebben wel eens een leasegeintje, dus zou ik boven het water hangen of zo, maar nee, je wilde net dat je kleeders weer te voeten krijgt, toch? No? De crisis niet al gebak. Binnen meestal je sabeliet bij je. Ja, zeker weten, zeker weten. Nee, ik ben Joort Jeddy en ze kwamen elkaar even een gebakje brengen, dus dat is wel even leuk. En hoeveel BM krijg je nou vandaag in knipbeurt? Hier 130. Ja. En hoe lang ben je in de douane? We hebben de planning is 6 dagen. Wij hebben dit van de morgen even besjoen, ook het draait al om efficiëntie. Ja, maar ja, dat draait de hele operatie aan voor om, toch? He? Je wil al jaar wil je goed werk leveren en we moeten
je moet ik aardigheid in je werk hebben. En dat hebben we met deze ploeg zeker weten. Ja, wij kennen elkaar sinds Juster pas. Dus, Juster van het eerste seizoen en hij regelt de man klaarmaten en wij komen dan en dan moet je dan gaan we in contact met elkaar en dan gaan. Die winnen we krijgen collega's. Ja, sinds Juster zeg maar. En hoeveel doet dat man? Ja, poel best. Ja, ik best. Iedereen zijn al aan werk en hurry op en vooruit niet.